سلامونه، زه بشیر یم له افغان ټپ څخه تاسو ته د هالندي ژبې ورځني اړین اصطلاحات او جملې له پښتو ژباړې سره وړاندې کوم. Dag. Hallo. Winkels. Winkels. پلورنځي یا دکانونه. Wij zoeken een sportwinkel. Wij zoeken een sportwinkel. موږ د سپورت پلورنځي لټوو. Wij zoeken een slagerij. Wij zoeken een slagerij. موږ قصابي لټوو. Wij zoeken een apotheek. Wij zoeken een apotheek. موږ درملتون لټوو. Wij willen namelijk een voetbal kopen. Wij willen namelijk een voetbal kopen. موږ غواړو چې د فوټبال توپ واخلو. Wij willen namelijk salami kopen. Wij willen namelijk salami kopen. موږ غواړو سلامي واخلو. Wij willen namelijk medicijnen kopen. Wij willen namelijk medicijnen kopen. موږ غواړو درمل واخلو. Wij zoeken een sportwinkel om een voetbal te kopen. Wij zoeken een sportwinkel om een voetbal te kopen. موږ د فوټبال توپ د اخیستلو لپاره د سپورت پلورنځي یا دکان لټوو. Wij zoeken een slagerij om salami te kopen. Wij zoeken een slagerij om salami te kopen. موږ د سلامي د اخیستلو لپاره قصابي لټوو. Wij zoeken een apotheek om medicijnen te kopen. Wij zoeken een apotheek om medicijnen te kopen. موږ د درملو اخیستلو لپاره درملتون لټوو. Ik zoek een juwelier. Ik zoek een juwelier. زه طلافروشي لټوم. Ik zoek een fotowinkel. Ik zoek een fotowinkel. زه یوه کاسخانه لټوم. Ik zoek een banketbakkerij. Ik zoek een banketbakkerij. زه شیریني فروشي لټوم. یا زه د خوږو خرڅولو دکان لټوم. Ik ben namelijk van plan een ring te kopen. Ik ben namelijk van plan een ring te kopen. زه پلان لرم چې یوه ګوتمۍ واخلم. Ik ben namelijk van plan een filmpje te kopen. Ik ben namelijk van plan een filmpje te kopen. زه پلان لرم چې یو فلم واخلم. Ik ben namelijk van plan een taart te kopen. Ik ben namelijk van plan een taart te kopen. زه پلان لرم چې یو کیک واخلم. Ik zoek een juwelier om een ring te kopen. Ik zoek een juwelier om een ring te kopen. زه د طلا پلورنځي لټوم چې یوه ګوتمۍ واخلم. Ik zoek een fotowinkel om een filmpje te kopen. Ik zoek een fotowinkel om een filmpje te kopen. زه یوه کاسخانه لټوم چې یو فلم واخلم. Ik zoek een banketbakkerij om een taart te kopen. Ik zoek een banketbakkerij om een taart te kopen. زه یوه شیریني فروشي لټوم چې یو کیک واخلم. راځئ دا جملې یو ځل بیا له سره واورو. تاسو ته هم وخت درکوو چې په هالندي ژبه جمله تکرار کړئ. ورپسې زه پښتو معنا درته وایم. Winkels. Winkels. پلورنځي یا دکانونه. Wij zoeken een sportwinkel. Wij zoeken een sportwinkel. موږ د سپورت پلورنځي لټوو. Wij zoeken een slagerij. Wij zoeken een slagerij. موږ قصابي لټوو. Wij zoeken een apotheek. Wij zoeken een apotheek. موږ درملتون لټوو. Wij willen namelijk een voetbal kopen. Wij willen namelijk een voetbal kopen. موږ غواړو چې د فوټبال توپ واخلو. Wij willen namelijk salami kopen. Wij willen namelijk salami kopen. موږ غواړو سلامي واخلو. Wij willen namelijk medicijnen kopen. Wij willen namelijk medicijnen kopen. موږ غواړو درمل واخلو. Wij zoeken een sportwinkel om een voetbal te kopen. Wij zoeken een sportwinkel om een voetbal te kopen. موږ د فوټبال توپ د اخیستلو لپاره د سپورت پلورنځي یا دکان لټوو. Wij zoeken een slagerij om salami te kopen. Wij zoeken een slagerij om salami te kopen. موږ د سلامي د اخیستلو لپاره قصابي لټوو. Wij zoeken een apotheek om medicijnen te kopen. Wij zoeken een apotheek om medicijnen te kopen. موږ د درملو اخیستلو لپاره درملتون لټوو. Ik zoek een juwelier. Ik zoek een juwelier. زه طلافروشي لټوم. Ik zoek een fotowinkel. Ik zoek een fotowinkel. زه یوه کاسخانه لټوم. Ik zoek een banketbakkerij. Ik zoek een banketbakkerij. زه شیریني فروشي لټوم.
یا زه د خوږو خرڅولو دکان لټوم. Ik ben namelijk van plan een ring te kopen. Ik ben namelijk van plan een ring te kopen. زه پلان لرم چې یوه ګوتمۍ واخلم. Ik ben namelijk van plan een filmpje te kopen. Ik ben namelijk van plan een filmpje te kopen. زه پلان لرم چې یو فلم واخلم. Ik ben namelijk van plan een taart te kopen. Ik ben namelijk van plan een taart te kopen. زه پلان لرم چې یو کیک واخلم. Ik zoek een juwelier om een ring te kopen. Ik zoek een juwelier om een ring te kopen. زه د طلا پلورنځي لټوم چې یوه ګوتمۍ واخلم. Ik zoek een fotowinkel om een filmpje te kopen. Ik zoek een fotowinkel om een filmpje te kopen. زه یوه عکاسخانه لټوم چې یو فلم واخلم. Ik zoek een banketbakkerij om een taart te kopen. Ik zoek een banketbakkerij om een taart te kopen. زه یوه شیریني فروشي لټوم چې یو کیک واخلم. دا و زموږ د نن ورځې درس. تر بیا د خدای په امان. Dag! Tot ziens!